Ik kijk niet vanuit de pijn en vanuit de genocide. Ik kijk vanuit de strijd en moed dat wij er vandaag nog zijn als zaadjes. Dus je hebt niets op school geleerd over de rode slavernij? Nee, en daar is bewust over nagedacht over wat we wel mogen leren, wat we wel mogen weten en wat niet. Jullie leven op het land, maar jullie moeten leren leven met het land. Dat is een verschil. Wat is de reden dat je dacht, ik moet zo'n kenniscentrum oprichten? Inheemsen moeten gewoon een eigen plek hebben in Nederland. Dat als eerst. Welkom bij De Verdieping, de podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. In deze interviewserie blikken we terug, kijken we vooruit en staan we stil bij de actualiteit. En vandaag staat een teken van inheemse gemeenschappen. En dat doen we zoals altijd met Astrid Elburg, voorzitter van het Herdenkingscomité. En met Charlene Sanchez. En zij is voorzitter en oprichter van het Inheems Kenniscentrum Internationaal. Heel fijn dat je erbij bent. Dankjewel, Nicole. 9 augustus, dag der inheemse. Je vertrekt gelijk je gezicht. Vertel, wat is er met deze datum? Charlene. 9 augustus, ja, het is een dag om te herdenken. Het is een dag om te vieren, maar het is een dag wat is opgelegd vanuit de Verenigde Naties. Dus het is eigenlijk een opgelegde dag. In 94 volgens mij is het opgelegd. Ja. Maar de inheemse wilden eigenlijk 12 oktober als inheemse dag. Waarom 12 oktober? 12 oktober is Columbusdag, zoals ze dat noemen. Wij zeggen Indigenous Peoples Day. Bevrijdingsdag, hè, ook werd het genoemd. Ja, maar het is natuurlijk ook heel sensitief voor Amerika bijvoorbeeld als wij inheemse dag op 12 oktober zouden vieren. Dus toen hebben wij 9 augustus gehad. Dus het is dubbel. Het is een dag van herdenken en vieren. Maar het is ook weer een beetje een koloniale tint als je zegt het wordt ons weer opgelegd. Krijgen jullie deze dag? Ja, maar wat denk jij persoonlijk bij? Ik denk dat het pas echt een viering is als de rechten van de inheemse volkeren pas echt worden erkend. Dan kan ik zeggen, dan ga ik iets vieren. En nu is het is een dag van bewustwording. Inheemse dag. Het is een dag dat we samenkomen. Dat is wel heel mooi. De inheemse komen samen en mooie dagen vieren. Maar er ligt nog veel onderbelicht wat eigenlijk aan het licht mag komen over deze dag. We gaan het zo hebben over de geschiedenis, over de rechten. Maar ik wil eerst even gaan naar jou. Jouw moeder is... Mag ik daar tussendoor even een vraag stellen? Natuurlijk. Wat zou er gebeurd zijn als alle inheemse, over de hele wereld, hè, die dag, als alle inheemse zouden zeggen, nee, wij willen per se die dag. Wat zouden de consequenties zijn? Nou, dat is inderdaad een hele grote vraag voor de Verenigde Naties, inderdaad. Wat zouden de consequenties zijn? Het is een enorme strijd daarvoor geweest. En dat kan ook zien, laat ook zien wat 12 oktober en Columbusdag en zo'n viering als bijvoorbeeld de 4th of July in Amerika ook heel erg wordt gevierd. Ja, dat is heel heftig. Ja. Hoeveel macht of druk zij hebben om te bepalen welke richting wij op gaan. Dat betekent dat het vanuit een ideologie, een specifieke ideologie is van de Verenigde Naties, laten we zeggen westers, om te zeggen, wij willen niet dat jullie op die dag... Niet op 12 oktober. Oké. Dat is Columbusdag. Waarom stel jij die vragen, Astrid? Omdat ik kijk naar de autonomie van mensen. Mm-hmm. Hoe autonoom zijn we eigenlijk? Als je valt onder bepaalde wetten, wat dan ook. Hoeveel macht heb je om zelf keuzes te maken? Ik vroeg mezelf ook inderdaad af, waarom niet Columbus? Voor wie zou dat zo belangrijk zijn dan voor Europa en Amerika? Ja, dat zegt wat. Dat zegt wat, inderdaad. Het gaat over machtsverhoudingen. Machtsverhoudingen Ja. natuurlijk. Ja. Wie heeft macht? Wie bepaalt wat? Ja. Wie bepaalt wat? Ja. Want 12 oktober is wel een dag waar wij niet aan voorbij laten gaan. Het is wel een dag dat wij ook aandacht vragen. We zorgen vroeger Indigenous Liberation Day. Daar hadden we die mars dat we gingen lopen vanaf het Java-kop door de Amsterdam heen. Volgens mij hebben we het ook een keertje in Zuidoost gedaan. Ja, waar we ook inderdaad aandacht vragen. Dan hadden we ook een tribunaal waarbij we symbolisch mensen op een tribunaal hebben en echt veroordelen. Maar het ging meer om de bewustwording van wat voor impact deze mensen hebben op inheemse gemeenschappen. Bijvoorbeeld een Shell of iets. Dus 12 oktober is wel een dag dat wij nog steeds aandacht vragen voor deze bewustwording. En zeker om het narratief te draaien van Columbusdag naar Indigenous
People's Day. Vorig jaar hebben we met... Lukt het om het narratief te draaien? Ja, er zijn veel meer mensen die zich ook afvragen van Columbusdag. Want misschien is het in Nederland nog niet zo geland. Van Columbusdag, 12 oktober, ik wist eens dat het er was. Maar als we daarover spreken en over praten waarom wij het ook geen Columbusdag vieren, dan wordt die bewustwording ook groter. Ja. Astrid, als voorzitter van het comité, is het belangrijk dat er meer aandacht komt voor inheemse gemeenschappen? Ja, daar hebben wij ook als herdenkingscomité Slavernijverleden hebben ook heel sterk op ingezet. Sterker nog, ik ben in 2022, dat heb ik al eens een keer eerder genoemd, gevraagd door NINSEE om een onderzoek te doen naar inclusief herdenken. Omdat er steeds meer geluiden uit de samenleving kwamen, uit verschillende gemeenschappen. Dat ze ook onderdeel zijn van dit dossier. En ik benadruk dat het gaat om verschillende gemeenschappen. En die ondertussen liepen ze al mee bij de herdenking. Maar wij vonden het heel belangrijk dat ook het verhaal, de narratieven vanuit die verschillende perspectieven heel nadrukkelijk aanwezig zijn. Want wat heel veel mensen ook niet weten is dat het ook rode slaven waren. Zo werden ze ook genoemd. En op grote schaal... Daar gaan we het zo nog even over hebben. Op grote over de rode schaal is slaven. er genocide gepleegd op deze mensen. Zeker. Ja. Ja, zeker. Ik wil zo even naar die geschiedenis gaan, hè, de rode slavernij. Maar ik wil eerst even terug naar wat ik jou... Wie eerst- ben ik? Ja, eerst weer terug naar jou. Ja. Jouw moeder, Carinha, toch? Ja, Ja, mijn dat- moeder. ja. Ja, Rolina Aura Emo heet zij. Ze is inderdaad Carinha, een hele trotse inheemse vrouw die ik vanaf jongs af aan veel van de inheemse cultuur en tradities en wijsheden heb meegekregen. En ze is ook altijd iemand geweest die zegt, Charlene, je moet trots zijn op wie je bent, waar je vandaan komt. Eigenlijk, toen ik heel jong was, hield ik me er niet zozeer mee bezig, moet ik eerlijk zeggen. Inheems of niet inheems, ik was gewoon Surinaams. Ik was trots dat ik in Suriname was geboren. Dat je navelstreng daar ligt. Ja, mijn navelstreng ligt daar. Maar we hadden toen een keer op de basisschool inderdaad een les over Suriname, thematiek. En er was een Hindoestaanse jongen en een Chinese, Yoxi. En er was Giliano. En dacht ik, maar... Ik kreeg toen heel vaak de vraag, waarom is jouw moeder... de vraag, waarom heeft je moeder glad haar? Die kreeg ik ook heel vaak. Ik dacht, ik wist niet eens dat mijn moeder glad haar had. Ik is gewoon mijn moeder. Ik ben naar huis gegaan en ik zeg, mam, maar wat zei we nou? Zei moeder, ik ben een trotse Carinha. Ik ben een trotse Indiaan. Toen dacht ik, oké. Nou, ik ga terug naar school. En ik zeg, ja, wij zijn Indiaan. We zijn Indiaan. Toen begon het. Ja, toen begonnen de en de lachen. En dan dacht ik, oké, volgens mij is het niet zo. Ik besefte toen pas... Wat deed dat met jou? Ik besefte toen pas van, dus ik hoor ergens bij dat nog niet... waar heel veel mensen niet over weten. En dat er een soort beeldvorming is van gecreëerd... van de Amerikaanse cowboy-Indianen. Dat zie je alleen op de film. Maar ze weten dus eigenlijk niet eens over de inheemse van Suriname. Dus zo erg onderbelicht. En toen dacht ik, dit is niet goed. Iedereen mag er zijn en iedereen wil er zijn. Iedereen is trots ergens op van je cultuur. En dat wil ik ook. Ja. En wat is een van die lessen die jouw moeder jou heeft meegegeven? Wat zij ook echt weer van haar voorouders heeft geleerd? Nou, het bijzondere was toen ik door mijn moeder heel trots ben opgegroeid. En ik ging voor het eerst naar Suriname toen ik zelf mijn eerste ticket kon betalen. Dus mijn eerste salaris. Ik was zo nieuwsgierig, ik moet naar Suriname. Hoe oud was je? Ik denk dat ik 17, 18 of 19 was. Ik had echt pas mijn eerste salaris. En ik was helemaal gierig om naar Suriname te gaan. En daar waar mijn moeder heel trots is, kwam ik in Suriname weer aan en dacht ik, maar hier zijn er ook heel veel inheemse neefjes en nichtjes. Ik zeg, schamen om inheems te zijn. Dus weer die schaamte. En weer die schaamte. Dus je gaat onderliggende redenen zoeken. Wat zit hieronder? Dan kom je eigenlijk uit op impact koloniaal verleden. Dat is het uiteindelijk. Maar neem even mee naar die neefjes en nichtjes die niet zo trots waren. Heb je daar een soort verklaring voor? Nou, de impact op het koloniaal verleden op de inheemse gemeenschappen begint bij identiteit en taal. En dan hebben we het echt over inheemse kennis hebben van waarde of zijn van waarde. En als ik in Suriname hoor dat sommige mensen zeggen, ja, Inge, zoals we dringen. Ze weten niks, ze zijn dom, ze wonen in het bos. Dacht ik, wauw. Dus de kennis over wat inheemse hebben op agrarisch, ecologisch, medicinaal, op de voedselindustrie, kennis op wat de wereld vandaag veranderd heeft, dat is totaal niet bekend en dat wordt ook niet overgedragen. Het wordt ook niet geleerd. En als ik in Suriname ben en mijn neefje die zegt, ik heb geen toekomstperspectief.
Want ja, als je naar de universiteit wil, de Anton de Kom, dan moet je een sponsor hebben om naar de stad te gaan, om daar te studeren. En dat heb ik niet. Dus ik zit hier in het bos en ja, er komt dan iemand uit Nederland en die vraagt hetzelfde neefje. Kom, laten we een wandeling maken door het bos. En mijn neefje zegt, oh, als je hoofdpijn hebt, kan je dit nemen. Oh, als je jeuk hebt, kan je dit. En die persoon uit Nederland gaat terug en die krijgt een PhD. Wanneer zien die jongeren weer in dat het hele bos ook een universiteit is? Dat hun kennis ook van waarde is. Dus dat ze ook weer terugkrijgen. Is dat wat jou drijft, waar jij je hart voor maakt? Zeker, ja daar maak ik me zeker hard voor. Dat die jongeren ook weer trots mogen zijn van, je moet niet het narratief wat vanaf jongs af aan is meegegeven van buitenaf, moeten we zelf gaan keren en zelf gaan draaien. En niet erbij neer gaan zitten en zeggen, nee, ik kan niets. Nee, je kan heel veel en je hebt heel veel. En geef ook niet zomaar je kennis weg. Behoed dat voor de toekomstige generaties. En er is al zoveel afgenomen en geclaimd van de inheemse geschiedenis en mensen. Eigenaarschap, claim het terug. Neem het terug en maak die trots, zoals mijn moeder die trots heeft meegegeven, maak het waar, maak het weer. Wat is dan die trots? Ja, daar vertel ik wel veel over. Astrid, je hoorde haar net vertellen over sinds Suriname was voor de eerste keer en wat ze dan hoorden. Ze drinken alleen maar dat soort dingen. Jij bent ook in Suriname gewoond tot je 18e. Hoe ben jij opgegroeid met inheemse bevolkingsgroepen? Nou, voor ik antwoord geef op deze vraag, maar je kent mij. Dat doe je elke keer, maar maakt niet uit. Bent gewend, oké. Zo werkt het in mijn hoofd. Zo werkt het in mijn hoofd. Wil ik ook zeggen dat als je kijkt naar de inheemse geschiedenis, gaat niet alleen maar over de inheemse in Suriname, het hele Amazonegebied. En je moet ook weten, onder dit dossier vallen ook bijvoorbeeld de Caribische eilanden. Ja. Daar woonden ook allemaal... Aruba. Daar woonden allemaal inheemse volkeren. En die zijn allemaal uitgeroeid. Dat wilde ik even zeggen. Ik wilde even aandacht vragen voor die kant ook van wat valt. We gaan zo naar de rode slavernij. Dus we gaan er zo naartoe. Dat is één. En hoe ik mij verhoud. En Suriname, hoe dat was in Suriname. Wij groeiden op in Suriname. En je zag inheemse lopen. Zoals je Marons zag lopen. De Stadskreolen en alle andere bevolkingsgroepen. En je wist er niks van. Dat we zeggen, je hoorde iets van Ingis, waar men zich nog steeds en terecht boos om maken. Dat is een beetje weggezet. Ja. Dus ik herken dit verhaal. Tegelijkertijd hoor je ook dat heel veel Surinamers altijd beweren dat ze een tiende of een beetje Ingis zijn. Ja, dat zeggen ze altijd, hè? Dat zeggen ze altijd. Ja, wat is dat? Van mijn moeder ook. Ze was altijd wel iets maar van... er is toch iets trots, hè? Want ik ben er is toch iets trots. En er is nog iets wat ik wil zeggen. Ik heb laatst de opening bijgewoond van Naturalis, het bos van Suriname. Ja. En daar stonden inheemse en Marons naast elkaar samen een ritueel te doen. En dan stonden mensen trots, want ik weet dat de inheemse, de Marons, heel erg hebben geholpen bij de vlucht. Ja. En weet je, dus aan de ene kant, wat had ik ermee? Ja, je wist er weinig van. Terwijl aan de andere kant iedereen beweerde dat ze een beetje ervan hadden. Maar het is natuurlijk onderdeel van het onderwijssysteem, waar ik dus altijd aandacht voor vraag. Ja. Het onderwijssysteem is onderdeel van een ideologie. Van de dingen die wij mogen weten. Dus je hebt niets op school geleerd over de rode slavernij? Nee, en daar is bewust over nagedacht. Over wat we wel mogen leren. Wat we wel mogen weten en wat niet. Klopt. Dat is bewust over nagedacht. Ik wil dat mensen zich dat realiseren. Dat het een bewuste keuze is. Dat een bewuste keuze is om te zeggen, wat leren we ze wel en wat leren we ze niet. Klopt. En dat betekent dat naast wat je op school leert, heb je ook gewone narratieven. Die van families op families worden doorgegeven. Mooi. En ik ben een tiende dit of een beetje Ingi. Dat gaat dan tussen mensen. Je kan het soms ook aan mensen zien. Want wij Surinamers zeggen ook getraind om te zien van wat heb je in je. Maar op school was daar geen aandacht voor. Ja, ik weet zelf nog dat ik zat in Brabant op school en hadden ze een dag Indianendag. Oh. Mijn moeder was boos. Oh. Mijn moeder zegt, je gaat niet naar school. Die is echt protest gaan maken en zo. Oh jee. Dus het zit gewoon... Ik kan ook herinneren carnaval. Ja precies. Dat soort dingen. Ja, je cultuur als een outfit. Ja. Dat is toch, heb je het gezien wel eens? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Wat dacht je dan als je dat dan ziet? Ja, het is vreemd te zien. Ja, je cultuur, dat is geen outfit. Nee. Dat kan je niet gewoon even dragen en wegzetten. Dus...
Maar ik vind het wel heel mooi wat je zegt, Ina. Heel veel mensen zeggen, ik ben in zoveel tiende, ik ben kwart. En dus Dus mensen, ergens zit Zit iets er wel onder. tussen, Dat ja. er een... ja. En even toch nog even, ik werk ook voor archieven. En ik weet dat ik zal zijn naam noemen, Marens Engelhard. Die was directeur van het Nationaal Archief op een gegeven moment. En die man zei bij zijn Nederland? afscheid... In Den Haag? In Nederland. Ja. En ik ben voorzitter van het Stadsarchief in Amsterdam. En zo weet ik dat er heel veel in archieven zit. Dus ook van inheemse. En Marens Engelhard heeft ooit een keer een uitspraak gedaan... wat ik nooit meer zal vergeten. En hij zegt... degene die bepalen wat wij bewaren... in de archieven, die hebben de macht over onze herinnering. Wauw. Dus je kunt ook bepalen vanuit Moeten we stil zijn naar die uitspraak? Ja. Eventjes. Degene die bepalen wat wij bewaren en opschrijven, ook in geschiedenisboeken, die hebben de macht over onze herinnering. Jongens, neem deze mee. Ja. Die neem ik Want zeker wie mee. is er verantwoordelijk voor van welke verhalen we doorvertellen, En opschrijven en hoe we ze doorvertellen, maar ook wie ze doorvertelt. wie doorvertelt. In Suriname waren er maar liefst 20 inheemse bevolkingsgroepen voordat de Europeanen kwamen. Wat Met is er hun eigen gebeurd? infrastructuur. Wat is er gebeurd? Ja. Jeline, neem even mee naar die tijd. En toen hadden ze nog niet eens Suriname. Hè? We hebben het hier specifiek over de Precies. Guyana's. De grenzen Ja. die waren er ook nog helemaal niet. Het hele bijzondere daarvan wel in een stuk geschiedenis... dat er heel veel is geprobeerd te koloniseren. Dat een hele lange tijd. De Portugezen, de Fransen, de Spanjaarden, de Nederlanders... Engelsen. de Engelsen, waarbij de inheemse heel veel handelsposten ook hebben aangevallen. Dus is enorm gevochten, enorm gestreden. Met de Engelsen hadden ze wel een goede afspraken kunnen maken wat betreft handel. Dus daar konden ze wel nog wat mee handel drijven. Toen Engeland Suriname heeft, of toen is gekocht, aan Nederland is gegeven, kwamen ook de afspraken met de inheemse. Zijn ook overgedragen aan de Nederlanders. Alleen de Nederlanders die wilden zich niet aan die afspraken houden. Wij maken onze eigen regels. Toen begon weer de oorlog. Daar begint de geschiedenis met Nederland en Suriname. Toen kwam de 11-jarige oorlog. En het hele bijzondere is, we hebben het net over educatie. Ik heb vorige week, maandag en dinsdag, ben ik naar Vlieland afgereisd om daar gastlessen te geven over Kitty Kotti. Het was heel leuk om te zien. Want er was de juf, die had heel trots verteld. Ik heb les gegeven aan groep 7, 8 over Kitty Kotti. Dus de kinderen die weten wel iets. En we waren aan het vertellen. Ja, ze kreeg allemaal van mij een stukje suikerriet. En dan ging ik vertellen van dit is een heel lang verleden. Dit stukje suikerriet heeft een heel lang verhaal tussen Nederland en Suriname. En toen vertelde ik hun over de inheemse. En er was een jongetje van 8 die stak zijn vinger op en die zei: juf, maar waarom gingen de Indianen dan niet vechten tegen die Nederlanders? En toen dacht ik, maar we hebben ook gevochten. Er is verzet geweest. Er is heel veel verzet geweest. We hebben zelfs een 11-jarige oorlog gehad. Waarbij gouverneur van Sommelsdijk zelfs een vredesverdrag heeft getekend. Om de vrede te bewaren. Hij mocht met een inheemse prinses trouwen. Zodat de vrede werd bewaard. En de inheemse recht hadden over hun eigen gebieden. Maar dat vredesverdrag is in 1975 niet meer boven tafel gekomen. Nee, maar juist de juf die dan ook zei van... hey Charlene, op het einde van de dag... ik vond het heel bijzonder wat je allemaal vertelde... want dat wist ik eigenlijk ook helemaal niet. Ik zeg, nee, het begint inderdaad bij educatie. Het moet ook in de schoolboeken komen te staan... zodat dit ook Nederlandse geschiedenis is... dat verteld mag worden. Maar ik zei het 20 bevolkingsgroepen... Uitgemoord, uitgewist, uitgebeld. slavernij, ziektes. Er zijn nu vandaag nog... Ja, dan moeten we uitleggen, de Europeanen kwamen met ziektes... waardoor heel veel mensen... Ze hebben ziektes geïmporteerd. Precies. geïmporteerd. Als een soort van biologische oorlogsvoering. Ja. Vertel, Astrid. Dekens met pokken Ja. zijn geïmporteerd. Kan je mensen ook mee uitroeien? Ja. En ik zeg ook altijd, het woord etnocide. Haal de cultuur uit de mens. En de mens die verandert ook. Ik hoef niet uit te leggen wat we nu ook allemaal weten over de hele Amerika's. Laat staan Canada. Hè? De massagraven die worden gevonden met de inheemse jongeren. Inheemse jongeren, hun haren wat afgeknipt. Ze mochten hun taal niet spreken. Ze mogen hun cultuur niet meer uitoefenen. Daarom is het zo belangrijk dat we nu weer trots mogen zijn op die cultuur. Want omdat de trots is weggehaald om je cultuur te mogen zijn...
zie je vandaag de dag waar de positie inheemse zijn in Suriname. Ik heb ooit ook eens gesproken met Renzo Duin. Die ken je vast. Zeker, heel goed. Die heeft onderzoek gedaan naar de Amazonebewoners. En al die verschillende volkeren en gemeenschappen. En hun structuren en hun steden en hun cultuur. En die heeft heel veel opgetekend. Dat is een van jullie adviseurs. Ja. Heel veel opgetekend van hoe die steden in elkaar zaten. Er waren miljoenen mensen. Ja. Grote steden. Ja. En de Europeanen hebben gezegd dat er bijna niemand woonde. Erg, hè? En terwijl er zijn opgravingen gedaan door archeologen. Dus de dingen zijn bekend. Dus dat er dingen niet worden uitgedragen en niet worden doorverteld. Het zijn bewuste Maar leg even keuzes. uit, rode slavernij, wat is dat? Sowieso, de slavernij begon niet bij de transatlantische slavernij. Toen de Nederlanders kwamen in Nederland, hadden ze daar ontmoeting met de inheemse gemeenschappen. Die ze ook tot slaaf hebben gemaakt en ook hebben geforceerd om te werken. Echt uit hebben gemoord. Maar ook heel veel verdeel en heers. Dat is ook een specifieke strategie dat is ingezet. Wat eigenlijk tot op de dag van vandaag onder de Cariñas en de Loconos, de Arawakken en de Caraïben, heel veel leed heeft gedaan. Het is dan misschien nog twee generaties boven mij, dat ze nog steeds een soort van wrok naar elkaar toe hebben. Dat ik denk, wow, dit gaat zo lang door. Dus onderling tussen de gemeenschappen, verdeel en heers. Ja. En werkt dat vandaag de dag nog toe? Want ik weet, je bent natuurlijk voorzitter van de stichting. Een van de dingen die je wil is de gemeenschappen bij elkaar brengen. Zeker. Wat ligt daaronder dan? En ik heb het vandaag ook over gehad over heling. En heling is voor een ieder anders. Maar als er heling moet komen voor de Cariñas en Loconos, moeten we dingen met elkaar uitspreken. En we moeten met elkaar ceremonieel in gesprek gaan. Want onze voorouders zijn heel belangrijk. En als er nog veel wrok zit, dan blijft het etteren. Mm-hmm. Het gaat etteren. Het moet rust krijgen. We moeten vredelievend met elkaar omgaan en een vuist creëren naar het leed wat we toen hebben gevoeld en gecreëerd door de kolonisten, dat we dat mogen laten rusten. Wat moet de luisteraar weten over de rode slavernij? Dat de slavernij niet begon bij de transatlantische slavernij, maar dat er ook een hele lange slavernij is geweest van de inheemse volkeren in Suriname, in de Guyana's, moet ik steeds zeggen. Vanuit het is breed, hè? Het is breed. Veel breder. Ja. Het is niet alleen en aan nadenken over hoe de rode slavernij, wat voor impact dat heeft gehad op de genocide van al deze volkeren. Want heel vaak zeggen ze, ja, genocide, is dat niet een te zwaar woord? Nee, dat is niet een te zwaar woord. Want we hebben het hier over een aantal percentage van mensen die... Eigenlijk het is een wonder dat we er nu nog zijn. Want anders zouden we eigenlijk uitgemoord zijn. En waarom zeg ik genocide? Omdat ik vind dat wij nu, de gemeenschappen die nu hier leven, bijdragen aan die genocide als we geen zichtbaarheid creëren voor deze mensen. Dan gaat het door, dan lukt het ze bijna. Ik weet nog dat ik een keer een reactie kreeg van... Hey Charlene, vind je het niet jammer? Want als je zoveel generaties verder denkt, dan zijn de inheemse er waarschijnlijk niet meer. Dus dan zeg je eigenlijk, dan is de genocide dan gelukt. Wat zei je tegen die persoon? Ik kijk niet vanuit de pijn en vanuit de genocide. Ik kijk vanuit de strijd en moed dat wij er vandaag nog zijn. Als zaadjes, dan zeg ik al, they tried to bury us, but they didn't know we were seeds. We gaan weer uitpoppen. En ook al die mensen die zeggen, ik ben 1/4, 1/10, 1/100ste inheems, die gaan met mij meestrijden. Dat is wat ik nu zie. En dat is ook de reden waarom ik zeg, alle genocides zijn het ergste misdrijf tegen de menselijkheid. Ja. Even terug naar... Alle genocides zijn het ergste misdrijf tegen de menselijkheid. Ja, en ik vind ook dat ook die bewustwordingen, want we hebben het dan echt over de Amerika's, want er zijn verschillende inheemse volkeren op deze aarde. Maar ik heb het nu even over de inheemse van de Amerika's, Groenland tot aan Argentinië. Tel maar op, als je erover nadenkt, hoeveel er zijn uitgemoord. Ik wilde nog even, kijk eens naar de Aboriginals, maar 3% over. De Maori's, maar 1% over. En ik geloof ook het Amazonegebied. En er gebeurde heel veel, net werd er gezegd, taal werd afgenomen, uitgemoord, maar ook kinderen werden ontvoerd, naar plekken gebracht. Ja, dat is vooral in Canada nu heel erg kenbaar wat er allemaal is gebeurd met die kinderen. Vreselijk, als je erover nadenkt. Dat kinderen van hun... En wat ik ook nu weet, door Camillo weet, dat is een inheemse die echt een hele sterke lezing kan geven over de Amerikaanse Holocaust. Dat is online te vinden, hè? Dat is ook online te vinden. Ja, Camillo weet. The Indoctrine of the Americas. Ja. Die vertelt ook de impact vandaag de dag die doorgaat op
het uitroeien van inheemse gemeenschappen, bijvoorbeeld in Mexico of Colombia, waar vrouwen eigenlijk worden vermist, ontvoerd, vermoord, juist om niet meer... ze zetten de genocide gewoon door. Dus het gaat door? Het gaat gewoon door. En eigenlijk staan in vele landen staan de inheemse gewoon in de weg. Hè? Waarom gaat het nog door vandaag de dag nog? Ik vind het een hele bijzondere vraag. Ik weet wel in Suriname dat de inheemse natuurlijk veel te bieden hebben op de gronden de rijke gronden die Suriname nu heeft. Daar gaat het echt om heel veel hout, goud, ooit heeft diamanten. Malcolm X gezegd, it's all about land. En wat je ziet, de oorlogen die er de afgelopen... Het gaat om grondstoffen. Grondstoffen. Ja, maar in de land zitten grondstoffen. Ja. Maar er zit ook ruimte, maar ook hout enzovoort. Dus de mensen die daar oorspronkelijk vandaan komen, moeten weg. En dat zie je dus ook met het doortrekken van allemaal oliepijpen in gebieden in Canada. In de gebieden waar inheemse wonen. It's all about land. Ja. En de grondstoffen die erin zitten en in de zeeën zwemmen enzovoort. En als je het hebt over doorwerking, het woord heb je net ook al genoemd, dan denken we vaak aan heling, dan denken we vaak aan onze mentale gezondheid en onze structuren, de druk op onze structuren. Maar ik zeg altijd, de doorwerking zit hem ook in de systemen die nog steeds doorwerken. Ja. Die systemen, die hebben een ander gezicht gekregen, maar kijk eens naar hoe we wonen. Kijk eens hoe mensen nog steeds geen rechten hebben. Het werkt gewoon door. Dat noem ik ook doorwerking. Zeker, en ook op onze natuur. Absoluut. Wat we nu de natuur aandoen, vooral in Suriname met het kwik en de bossen, dat is ook een doorwerking. Wat heeft je oma jou geleerd over de natuur? Ja, ik zeg het wel eens vaker. Ik was een keer met mijn oma bij het Centraal Station, lekker aan het wandelen. Ik was met oma aan het praten en ik vertelde wat er was gebeurd. Centraal Station Amsterdam, hè? Gewoon hier Centraal Station op Amsterdam. En oma stopte en ze zei, we liepen bij het Eikanaal van Charlene, wat is de naam van het water hier? En toen dacht ik, de naam van het water, wie vraagt dat nou? En ze keek me heel streng aan en ze zegt, dat is jullie probleem hier in Holland. Het leek net of ik een klap in de gezicht kreeg van, oh wat erg. En toen zei ik, maar oma, dit is het Eikanaal. Ei. En oma zei, Eikanaal. Ze kijkt even naar het water, net of ze er even mee praat in gedachten. En dan mochten we verder lopen. Ja. Maar oma zei, jullie Nederlanders, jullie Hollanders, zegt ze steeds. Jullie Hollanders, jullie leven op het land, maar jullie moeten leren leven met het land. Dat is het verschil. En sindsdien heb ik gedacht van, ja, inderdaad, wij leven echt totaal niet met de rijkdom van natuur die wij om ons heen hebben. En we zien het niet eens. We staan er niet bij stil. We groeten de planten, de bomen niet. We doen of het gewoon vanzelfsprekend is. Maar alleen respect en aandacht geven aan hetgeen wat om jou heen groeit. Wat jij ziet als jouw familie. Zal ook bijdragen dat je er beter voor zorgt. Dus namen vergeven, ermee weten waar je bent. Groeten ook. Maak contact. Ja. Weten waar je bent. Je ziet tegenwoordig iedereen uit hun deur lopen aan de straat en op hun telefoon gelijk naar de bus. Niemand kijkt om je heen. Niemand staat even stil, ademt even in en uit en is dankbaar voor alles wat we hebben. Het is een paar jaar geleden overleden, hè? Het is vorig jaar overleden. 13 november. Ja, hoe was het voor jou? Dat was heel moeilijk, want op 14 november heb ik de conferentie Het Bos ter Heling georganiseerd. Dus ik zat een beetje met heel veel emotie. Maar ja, het Bos ter Heling, daar kom ik zo meteen op. Ja, precies. Even je oma. Dat was dus echt wel een soort van voor oma, voor de inheemse gemeenschappen. Dus dat oma de dag daarvoor is overleden. Dat gevoel dat ze een torch overdraagt van Charlene. Jij gaat dit de volgende dag doen. Dus toen stond ik op de conferentie en ik dacht, ik ga niet huilen. En natuurlijk moest ik huilen. Ja, mag toch? Ja, kijk, ik krijg weer tranen. Maar het is gewoon even dat ik denk van, oh ja, oma is eigenlijk wel de motivatie van dit alles. Ik heb ook trouwens haar naam. Ja? Ja, ik heet Yukurimje. Dat betekent de mierenvrouw, het sterke mierenmeisje. Ja. Want waar komt die naam dan van? Waarom heten ze zo? Yuku, dat zijn de kogelmieren. Is dat ook van een ritueel? Je hebt toch een ritueel ook met dat heeft mijn moeder gedaan, ja. Oh, wow. Ja. Het is Yuku-mieren, dat is initiatie van kind naar volwassenheid. Ja. Dus bij de vrouwen zeg je wanneer je groot meisje wordt. Kennen jullie wel, toch? Als je groot meisje wordt, als je dan heb je de hele ritueel. En dan worden de Yuku-mieren door iemand uit het dorp specifiek gehaald. En deze Yuku-mieren, ze kunnen bijten en ze kunnen steken.
Maar die worden op een matje geplaatst. En die worden dan tegen het lichaam van kind, of meisje of jongen geplaatst. En dan worden ze gestoken. En dan denken heel veel mensen, en dan moet ik wel weer zeggen, dan kom ik weer op inheemse kennis. Heel veel mensen denken dan van, maar jullie doen die kinderen pijn. Of jullie doen, dat hoort niet, dat is kindermishandeling. Maar inheemse doen niet zomaar wat. Zij hebben achter alles zit een wetenschap. En bij inheemse is pijn geen taboe. Je ziet ook dat die kinderen ook veel sterker zijn in Suriname. Veel in het bos, veel sterker. Ze kunnen tegen een stootje, tegen een snee. Maar wij zien de mieren als een van de sterkste dieren die er bestaan. Want ze kunnen ook zoveel keer hun eigen gewicht. Dus we hebben respect voor hun kracht en hun sterkte. Dus als je gestoken wordt, weten de inheemse dat je huid, je lichaam heeft een herinnering. Dat weten zij. Dus je krijgt paniek, want je lichaam heeft de meest erge pijn. Dus je ademhaling gaat anders lopen. De tantes die met je praten. Je leert dat de pijn ook snel weer overgaat. Je leert met langdurig pijn omgaan. Je leert je ademhaling goed, hoe zeg je dat? Gebruiken. Want als je dan nadenkt over de vrouwen die later dan gaan bevallen, dan heb je hetzelfde. Dan krijg je langdurig pijn. Je ademhaling, waar je hier in Nederland zwangerschapsyoga hebt om je met je ademhaling om te gaan. Dat leer je daar. Dat heb je daar allemaal al gehad. Astrid, de oma, hè? De oma van Celine die daar liep langs het ei. En die zei, we moeten meer. Wat is het met de aarde? We moeten leren met de aarde. We moeten niet leren leven op de aarde, maar met. Dat is hand in hand. Herken jij daar iets in wat die oma zei, in die wijsheid? Een paar jaar geleden was ik op een conferentie en dat ging over hoe de mode-industrie de aarde vervuilt. Dat verschijnsel kennen jullie. En daar waren heel veel mensen uit de hele wereld die spraken over hoe wij met de aarde omgaan. En daar ben ik ook heel veel mensen tegengekomen uit Ierland of wat dan ook, dus indigenous uit Europa. Mooi. Die vertelden dat ze ook praten met hun planten. Maar die kennis die is helemaal weggemoffeld op de een of andere manier. Ja. Vanuit ons, we zijn ons zo gaan richten op de academische kennis, dus de rationele kennis. Ja. En dat al het andere noemen ze irrationeel, terwijl ze weten dat daar onze spirituele ontwikkeling, onze connectie met de aarde, dat komt daar vandaan. De Aboriginals hebben heel lang gestreden voor hun bergen, hun heilige bergen. De Maori's voor hun heilige rivieren. Dus het zit in alle volkeren. Alleen door de rationalisering van onze samenleving hebben we het weggeduwd. Maar we weten dat we de natuur nodig hebben om gezond te zijn. De longen van de aarde. Heb jij de natuur nodig? Ja, en het is zelfs zo dat de inheemse volkeren, dus 5% van de wereldbevolking, die zorgt voor de longen van de aarde. Ja. En tot slot in deze, ik ben sinds kort verbonden aan een organisatie in Nederland. Die heette Living Landscapes. En die pleiten voor de bezieling van onze grond, onze rivieren enzovoorts. En dat zijn dus Nederlanders die zich hier hard voor maken. En die zitten bij staatsbosbeheer, bla bla. Die zien dat wij kapot gaan als wij niet de inheemse kennis en inheemse perspectieven meenemen. En dat vind ik ook heel mooi. Een paar jaar geleden was een documentaire met al die bosbranden. Een documentaire gewoon op de televisie, waarbij wetenschappers in gesprek gingen met inheemse volken over de hele wereld. Van, hoe deden jullie dat vroeger? Die bosbranden beheersen. En nu worden heel veel inheemse. Ja. En het is heel bijzonder om te zien. Dus onze academici. En die praten met mannen met een hoofdtooi op en blabla. Want die maken ze helemaal mooi. Want die hebben kennis. Dus jij begrijpt de oma van Celine? Tuurlijk, ik begrijp de oma. Maar wat ook zo leuk is omdat we zoveel vernacheld hebben. 70% is uitgestorven. Hebben we nu mensen als de oma van Celine enzovoort die er nog zijn, hebben we nodig om voor onze aarde te zorgen. Ja, dat brengt me tot het Inheems Kenniscentrum dat je opgericht hebt 3 jaar geleden. Ja. We hebben het net al, jij noemde net al de kennis die er is bij de inheemse bevolkingsgroep op allerlei gebieden. Qua medicijnen, qua planten, eigenlijk van alles. Wat is de reden dat je dacht, ik moet zo'n kenniscentrum oprichten? Laten we beginnen met Je kan het. Inheemse moeten gewoon een eigen plek hebben in Nederland. Dat als eerst, waar ze kunnen samenkomen. Waar we kunnen werken aan cultuurherstel, reparations. Waar we kunnen werken aan healing. Met elkaar in gesprekken gaan met verschillende gemeenschappen. Ook een plek waar we vindbaar zijn. Want heel vaak zeggen inheemse, waar zijn die dan? Maar ook een centrum waar we kunnen werken aan archiefstukken. Waar we kunnen werken aan statistieken. Niemand weet hoeveel inheemse er waar zijn.
Maar we ook kunnen werken aan kunst. Waar we ook jongeren weer taallessen kunnen geven. Maar ook waar we vindbaar zijn voor sociaal-maatschappelijke organisaties om mee samen te werken. Juist om die perspectieven ook te delen. Ook om onderzoek te doen naar inheemse kennis. Ook onderzoek naar inheemse geschiedenis. Maar dit is heel veel wat je noemt. Dat is een centrum. Ja. Dat is een inheems kenniscentrum. Ja. En daarbij natuurlijk ook belangrijkste ecologische, agrarische en medicinale kennis. Waar dat kan samenkomen. En vooral ook een plek waar we uitwisseling kunnen hebben met andere inheemse. Bijvoorbeeld van Papua. Bijvoorbeeld met Maluku. Bijvoorbeeld met de Aboriginals. Waar ze kunnen zeggen, als ze naar Nederland komen, dat is de plek waar jullie moeten zijn en waar jullie kunnen gaan. Waar ze zich ook thuis voelen, waar we samen kunnen werken van de kennis die we nu met elkaar uitwisselen, wisselen we uit voor de aarde, voor ons allemaal. We moeten een plek daarvoor hebben. En daarom vind ik het van belang dat er een inheems kenniscentrum is. Op zijn minst een inheems kenniscentrum. En hoe is er gereageerd vanuit verschillende bevolkingsgroepen? Nou, eigenlijk mooi. Ik moet eerlijk zeggen dat wij, het inheems kenniscentrum is er nog niet. Dus we willen echt werken naar een fysieke gebouw. Echt een, Dus het is er wel, maar niet fysieke vorm. Hè? het is nog niet een fysieke vorm. Dus daarvoor werken we met Boster Heling. Maar hoe kan dat dit eigenlijk? We hebben het net over de rode slavernij gehad. We hebben het over na de komma. Ja. Hoe kan dat er niet gelijk een pak geld staat om dit te realiseren? Echt, hè? Hoe kan dit? Dat vind ik ook heel bijzonder. Sowieso na de excuses hebben we ons ook heel veel uitgesproken. Want we vinden, als ik sorry tegen jou zeg, dan weet ik wat ik heb gedaan. Van sorry, ik heb dit gedaan. Maar als je nog niet eens weet wat je hebt gedaan, hoe kan je dan sorry zeggen? Dan komt het niet aan als, dit is niet voor mij, deze sorry. Eerst moeten de onderzoeken worden gedaan. Eerst moet open worden gelegd waar onze geschiedenis is. Hoe het heeft slavernij, koloniale impact. Wat voor impact het vandaag de dag heeft op de inheemse gemeenschappen. Dan kan er een excuses komen. En dan kan er ook echt oprecht worden gezegd, wij zien nu wat de geschiedenis is. Maar die onderzoeken zijn er nog niet. Nou, ik heb door het onderzoek naar inclusief herdenken, heb ik met veel archieven gesproken, onder andere. Zeeuws archief. Hebben we ook meegesproken. Ik weet dat er veel mensen naartoe gaan om te kijken. Maar er zitten in Spanje, in Engeland, Heel zijn er heel veel. veel archieven. Ja. Want van Sommelsdijk en al die geschiedenissen. Geloof me, heel veel is genoteerd door de kolonisten. Ja. Hé? Dus er is heel veel materiaal. Ook wie ze gesproken hebben. Ook hoe die oorlogen geweest zijn. Dus wat ik jullie zou toewensen is ook daar onderzoek naar te doen. Maar vanuit jullie perspectief. En Zeker. over de narratieven die zijn overgedragen. Ja, heel goed. Want we proberen het echt hoor. We proberen echt overal onze bewustwording te vragen van Faro hebben we ook aangevraagd. Ja. Specifiek voor de archieven. Ja. Hebben we niet gekregen. Mm-hmm. De SUMS afgelopen april. De aanvraag voor slavernijverleden. Waar we nu aan werken is, je hebt het kenniscentrum, een fysiek gebouw. Ja. Maar we hebben ook een kennisplatform, een online platform. Mhm. Daar willen we naartoe werken. En aan het platform, Een soort Wikipedia. ja, het soort van, ik ken het website Ons Land Ons van land, de Indonesische gemeenschap. Het is echt een bundel, een kennisplatform waar we het gaan hebben over inheemse perspectieven en kennis. Daar zouden we eigenlijk de komende 4 jaren in Suriname, in de inheemse dorpen, de ouderen door de jongeren te laten Het interviewen. moet snel gebeuren, En het toch? moet zo snel Ja. mogelijk gebeuren. Want die ouderen die de kennis dragen, die zijn er straks niet meer. En de jongeren die weten te weinig. Dus het moet zo snel mogelijk worden Maar vastgelegd. Janine, ik hoor je allemaal dingen zeggen en ik denk, wow, wat is dat veel. Het is veel. Wat je op je schouders draagt. Vind je? Ja, Ja, lijkt het me is- wel. Ja, is- dus hoe sta je op en hoe doe je dat om er toch elke dag weer te staan? Het is een passie. Ik weet waarvoor ik het doe. Ik vind het belangrijk. Ik doe het niet voor mij. En het gaat ook niet over mij. Het gaat over de toekomstige generaties. Het gaat om het bevechten van cultuurbehoud. Het gaat om inclusiviteit. Het gaat om zichtbaarheid. Het gaat erom dat we nu een stem kunnen vormen. En dat ga ik ook gewoon doen. Ja. Daarvoor sta ik gewoon wakker op. Ja. Ja, dus het kennisbank waar ik echt over wilde hebben is immaterieel erfgoed ophalen. Maar daarnaast hebben we een hele mooie samenwerking met het Surinaams Museum. Het Directoraat Cultuurstudies, Directoraat Archeologische Dienst, het NAS, Nationaal Archief Suriname. En in Nederland, Nationaal Archief Nederland. Het Allard Pierson Museum, het Koninklijke Bibliotheek. Ik mis iemand. Wildmuseum. Je moet nooit met naam beginnen eigenlijk, hè? Ja. Ja. Allemaal zij willen samenwerken om dit kennisplatform te creëren.
om toegankelijk te maken wat zij aan inheemse collecties of stukken in hun depots of in collectie hebben liggen. Zodat het ook toegankelijk wordt gemaakt voor onderzoek. Dus dat is allemaal geweldig dat iedereen hier aan mee wil doen. En ook het belang inzien waarom het van belang is om deze archiefstukken open te stellen. Maar ook juist te laten onderzoeken door inheemse jongeren zelf. We hebben nu Agier Akswijk, die echt een enorme goede historicus is. En veel naar buiten brengt. Maar dan hebben we ook op het kennisbank dat het zodanig wordt gebouwd dat traditionele en ceremoniële kennis wordt afgeschermd. Dus eigenaarschap blijft van de gemeenschap. Ja, en dat is belangrijk, ja. Heel belangrijk. Dus dan kan het zijn dat, ik weet niet, artis zegt, ik zou graag die plantenkennis of deze kennis van jullie willen inzien. Dan wordt eerst de gemeenschap bevraagd, willen jullie dit? Als de gemeenschap zegt, nee, dat willen wij niet, dan is het nee. Als de gemeenschap zegt, dat willen we wel, maar dan onder FPIC. Free Prior Informed Consent. Dus onder deze voorwaarden gaan wij nu kennis delen. Astrid, wat vind je ervan dat zo'n kenniscentrum is opgericht door Charlene? Hoe belangrijk is dat? Prachtig. Ja? Ik zit naar Charlene te kijken en ik denk, dit is niet alleen maar zomaar zaken structureren en onderzoeken. Dit is een roeping. Ja? Ja? Waarom zeg je dat zo? Want het is een Ik roeping. zie het anders. Wat zie je gebeuren? Ze heeft het op heel netjes en rationeel proberen te vertellen van, ik vind het leuk. Maar om zo ontzettend veel zo bevlogen te zijn, betekent het dat het niet alleen maar iets is waarvan je denkt dat moet van buitenaf gebeuren. Dat is iets wat van binnenuit komt. En soms zijn dingen een spirituele roeping, omdat je denkt dit moet gebeuren, it's about time. En al die mensen die mij voorgegaan zijn, die draag ik op mijn schouders. Ja. En die hebben mij naar voren geduwd om met jouw cultuur te spreken. Die duwen mij naar voren en die wijzen me de weg, want ik moet het doen. Dat is wat ik zie aan Charlene. Dankjewel. En ik denk dat je daardoor ook heel veel mensen zal inspireren door die bevlogenheid om dit samen met je te doen. Want je kan het niet alleen. Nee, je kan het niet alleen. Ik heb iedereen nodig. Is dat je advies ook? Want jij hebt natuurlijk heel veel leiderschapsrollen vervuld. Ja, klopt. Nog steeds. Ja. Nog steeds. Wat ik met mijn advies zou zijn, maak het niet jouw eigen kind, jouw eigen baby. Mm-hmm. Het is iets van jouw volk, van jouw gemeenschappen, die gezegd hebben, oké, we hebben iemand aan boord. En zorg ervoor dat je ook meer mensen aan boord krijgt. En mensen ook vergeeft als ze niet altijd doen wat je wil. We denken, ik moet door. En je kan pas door als je ook zegt, oké, ik moet jou achterlaten. Klopt. Ik moet jou achterlaten, want ik heb een missie en ik heb een opdracht. Ik heb een focus. Soms moet het, hè? Jij denkt aan iets. Ja, denk je klopt. Je komt hobbels tegen. Welke hobbel? Noem even een hobbel. Nou, je hoeft geen naam te noemen, maar een hobbel. Het zijn mensen die hebben hele andere perspectieven over hoe dingen zouden moeten gaan. En ik wil meer werken, niet vanuit de ego, maar vanuit de gemeenschappen. Daarom zeg ik, het gaat niet om mij. Het gaat om een gemeenschappelijke doelstelling die we hebben voor iedereen. En dat mag vaker landen. Dat we weten dat het iets is voor ons allen. Wij gaan hier allemaal profijt van hebben. Dus en dan moet je soms inderdaad keuzes maken. Sommige mensen moet je soms laten loslaten. En focus, dat zeg ik me altijd. Nee, geen tijd. Focus. Maar het gaat ook over, dat zie ik ook, het gaat ook over betekenis, hè? Ja. Meaning. Ja. Daar gaat het over. Hè? Wat kan ik betekenen als ik me zo hiervoor inzet? Ja. En wat jij aan het uitleggen bent, is dat je daarmee ook maatschappelijke waarden creëert. Ja. Je creëert daarmee maatschappelijke waarden waar mensen natuurlijk naartoe kunnen gaan, informatie kunnen opdoen, maar ook rust kunnen vinden. Ook rust, meditatief. Ja. En jij wil, wat je met de stichting wil, wat jullie willen, is een bos der heling. Je liet het net al vallen. Wat is dat? Het bos der heling. Het eerste conceptnaam was bos der vergeving. Waarvan de inheemse dachten, nee, dat is niet de juiste term. Wij willen niet praten nu over wat heb jij gedaan en ik vergeef jou. Nee, we willen nu vaak focussen op de heling. Want het is niet alleen de inheemse gemeenschappen die zullen helen met het bos. Verschillende gemeenschappen zullen profijt hebben aan een stuk natuur, waar we onze ceremoniële, traditionele kennis kunnen uitoefenen. Want het gaat zeker over het spirituele vlak. En daar heb ik ook vaker op uitgesproken. Daar waar de christenen een kerk nodig hebben en de islamieten een moskee, gaat het bij de inheemse om een stuk natuur, een stuk bos, waar we onze culturele uitoefeningen kunnen doen. Dus en in relatie kunnen staan met de natuur. En heel belangrijk, een toegankelijke bos, waar toegankelijk is voor iedereen, inderdaad, waar mensen kunnen mediteren. Maar zeker ook vanuit de Afro- en inheemse gemeenschap in Suriname hebben wij onze traditionele wijzes hoe we onze wassies doen, onze dingen doen, spiritueel.
Dat kan allemaal daar. Het is ons plek waar wij... En waar, als je mag dromen, hè? Want het is nog niet gerealiseerd. Waar zou je dat willen hebben? Nou, we zijn dus nu aan het kijken naar het Lutkemeerpolder. Waar Dat is dat? is in Amsterdam-West. Dat is eigenlijk het laatste stukje groene, vruchtbare grond in Amsterdam. Dat doen we in samenwerking met het Voedselpark Amsterdam. Daar zijn we geweest op een stuk grond van 14,5 hectare. Dat is toevallig ook nog tegenover aan de overkant van een inheemse begraafplaats. Er is maar 1 inheemse begraafplaats. Dus het is wel heel bijzonder dat we naar die plek worden geroepen. Daar willen we samen met een coalitie het Bos ter Heling gaan creëren. Ik ben uitgenodigd door toen nog wethouder Meliani om daarover te spreken bij de gemeenteraad. Ik heb ook toen met haar gesproken daarover. Ze is nu weg. Wat gaat er Zij dan is nu gebeuren? weg, maar we hebben alweer een nieuwe uitnodiging van mevrouw Sumter. Dus wij zitten binnenkort aan tafel. En we zijn meegenomen in het route naar herstelbeleid. Dus daar zijn we ook in gesprek mee. Dus dat is ook heel fijn. Dat we ook gedragen worden, zeker vanuit de Surinaamse gemeenschap, die ook inzien dat Bos ter Heling is belangrijk voor ons allen. Dat gaan we doen en we gaan het realiseren. Ze zien het als een herstelstation. Zo werd dat genoemd, een herstelstation. Daar waar heling en herstel mogelijk is. Het Bos ter Heling. Het Bos der Heling? En ik vind natuurlijk het symbolische aspect als Nederland de inheemse een stuk land teruggeeft voor heling. Hoe zou dat Nederland op de kaart zetten? Je had gesproken hè, met Premier. Met premier, Jette. ja, precies. Ja. En toen had je het daar ook over. Ja, zeker. Je hebt het hem ook gezegd. Ja, want als Nederland Wat dit zei je doet... precies? Nou, Mensen die het filmpje niet gezien hebben? hoe zou het Nederland op de kaart zetten tegenover de andere Europese landen die hebben gekoloniseerd? Dat Nederland de eerste zou zijn die de inheemse een land teruggeeft voor heling. Nou, Nederland? gaat Jette dat doen? Astrid, je hebt toch vaker hem natuurlijk gesproken? Ik zou het een mooi idee vinden voor hem. Hoe zou dat staan tegenover... Maar gaat hij het doen? Maar daarna gaan ze zich onthouden van stemming ergens anders. Maar goed, in ieder geval, wat ik ook wel heel mooi vind, is of je het gaat doen, weet ik niet. Want we leven in een klein land en elke vierkante millimeter telt. Maar dit is ook natuurlijk, het is symbolisch. Het is ook goed willen doen. En als ik naar Jette kijk, dan wil hij het ook echt. Hè? Maar hij doet het natuurlijk niet alleen. Hij heeft een heel apparaat achter zich die hem adviseert. Maar wat wel interessant is, en daarom vind ik de timing ook wel zo interessant. Wij zijn ontzettend op zoek naar groen, naar bos. De overheid roept op. Ja. Haal je tegels uit de Ja. Dus het punt is dat de timing, dus los van een plek van herstel enzovoort. Biodiversiteit. Daar zijn inheemse ook van. Ik zou hem zeker ook in die richting zoeken. Maar ook als je kijkt naar onze lucht. De vuiling van de lucht. Dus je kunt los van dus de timing is goed. De spirituele kant, waar inheemse mee kunnen, kan je ook aansluiting zoeken bij vraagstukken. Als het gaat om landschappen, als het gaat om de gezondheid van onze mensen, als het gaat om, we zijn te overvoerd, we hebben natuur nodig om af en toe wandelingetjes te maken. Ja. En iedereen smeekt erom. Ja. Dus ik zou hem zeker daar ook aan koppelen. Ja. Maar dat heeft ook tip van de dag. Dat heeft ook een waarde qua gezondheid, qua rust vinden. Ja. En dat is een soort van cadeau van de inheemse aan de Amsterdamse bevolking. En de samenwerking met boswachters, met boeren. Absoluut. Hoe zeg je dat? Schooltuinen. Ken je dat bijvoorbeeld. Alles wat we allemaal in dat bos kunnen doen. Leren. Kinderen leren dat je ook in de natuur tot rust kan komen. Dus los van die spirituele. Dat je daar ook gewoon kan zijn. Ja. En een onderwerp, we hebben het over bos, wat natuurlijk steeds terugkomt. En landrechten. Ja, daarom is het zo symbolisch. In deze bevolkingsgroep, wat speelt er? Hè? Van degenen die dat niet weten. Ik vind het heel heftig als je kijkt naar Suriname. Landrechten in inheemse bevolkingsgroep. Vertel. Ja, ik hou van Suriname. Het is echt mijn land. Maar dit stuk doet heel veel pijn. Ja, dat weten zij ook. Het enige land die de inheemse rechten nog niet heeft vastgelegd. Ze zijn ook wel aangeklaagd in een internationale hof. De Kalinga Lokono-vonnis, de Samaka-vonnis. Maar er is nog steeds niks mee gedaan. Dus het is heel triest voor de tribale volkeren en de inheemse gemeenschappen. Die nog steeds... Er is houtkap, er is goudwinning op plekken waar diamanten. Maar je vraagt je soms af, wat doet het internationaal gerechtshof? Je kunt dus veroordeeld zijn. Ja. We hebben daar voorbeelden van.
En je hoeft dus, het heeft geen enkele consequentie. Niks. Er gebeurt letterlijk niks. Begrijp je? Ja, Je kunt ja. dus gebeurt geoordeeld niks. zijn zonder dat het consequenties heeft. In de tussentijd worden er veel meer leeggekapt, veel meer gronden verkocht. En natuurlijk het pijnlijke stuk waarbij de inheemse, het is nu 3 jaar of 4 jaar geleden, de strijd hebben gehad. 2 mei, waarbij de 2 jongens zijn geëxecuteerd in Suriname. Enorm pijnlijk. En dan worden de inheemse nog steeds gezien als de boemans die een vrachtwagen stopt met hard hout. Maar niemand staat er dan bij stil. Maar waarom doen ze dat eigenlijk? Ja. Hebben de inheemse niet gelijk? Moeten we niet stoppen met al dat hout kappen? En we hebben ze niet een keertje recht over hun eigen grond, hun eigen gebied waar ze kunnen gaan jagen. Zelfs jagen wordt al moeilijk gemaakt. Want dat is je leefgebied. Het is je eetgebied waar je van moet kunnen overleven. Maar leg even uit hoe heftig dat is dat er geen landrechten zijn. Het is heel heftig. Alleen al als we het praten over een intergenerationele en een transgenerationele trauma. Het hele simpele feit, ik leg het heel vaak mensen ook uit. Stel je voor, dit is jouw huis. Jouw huis. Je eigen huis. Waar je wordt weggeduwd naar de badkamer of naar het toilet. Mensen gaan in je koelkast, ze gaan in je keuken, ze gebruiken je spullen. En in de tussentijd word je steeds verder weggedreven en niemand hoort of zegt jou iets in je eigen huis. Ja. Dat is de pijn wat hier het meest aan krenkt. Begin bij die erkenning, dat als eerst. En erkenning begint met, oh ja, ze zijn er en we zien hun en ze hebben rechten. Wat vragen ze? De inheemse zijn geen bedreiging voor de Surinaamse gemeenschap. Ze zijn maar zo klein. Geef ze het recht dat zij en de tribale volken, dat zij de stewards of the earth zijn. Dat zij de bosbeschermers zijn. Dat ze kennis en weet hebben hoe ze juist voor alle mensen op aarde de bossen kunnen behouden. Want als ik kijk bijvoorbeeld naar Indonesië, waar ik ook wel eens vaak naar afreis, vooral Jakarta, en de lucht, alleen al de smog in de stad, inadem. En dan kom je in Suriname en dan denk je, wauw. Ja, het Hoe lang land waar gaat het dit- regenwoud het meest ongerept is natuurlijk. Want Hoe lang gaat dit nog Ja. aanhouden? Nou, dan wil ik er ook nog iets toevoegen. We gaan nu op termijn oliewinning doen. En ik weet ook dat met de goudwinning in dat Suriname er in heb je het heel over. veel Ja. rivieren geen vis meer gegeten kan worden vanwege hoge percentage kwik in de vissen en zo. Er zit veel in de gebieden waar bepaalde inheemse gemeenschappen leven. En dan, wij weten gewoon, als je over de wereld kijkt, bij winning van olie, wij weten wat de mensen te wachten staat. Dus als kijken naar de toekomst, word je daar ook niet vrolijk van. Nee. Je hebt wel voorbeelden, bijvoorbeeld in Mexico. Ja, maar waar gaat het goed? Waar in de wereld? Hè? We hebben natuurlijk inheemse bevolkingsgroepen hebben we het over. Je zit over heel de wereld. We hebben het niet alleen over Suriname. Nee. Is er een plek waar het goed gaat? Waar we een voorbeeld aan kunnen nemen? Ja, misschien is het een paar maanden geleden, was er een stuk uit Mexico, waarbij inheemse gemeenschappen gronden en landen weer voor zichzelf krijgen, specifiek voor het behoud van dat stuk natuur. Dus dan worden ze erkend als die stewards of the earth. Kijk, zij doen het goed. Dus dit land is jullie beheer. Dit is gewoon van jullie. En als er, dus dat kan. Maar er moet Als eerst je die heel erkenning lang komen. genoeg vecht, Heel lang. onderschat niet hoe lang deze mensen... Poeh. Ja. En ik vind de casino's in Amerika ook geen oplossing. Maar dat Nee. is een apart verhaal. Dat is een ander terzijde. En in het begin had je het erover hè, dat jij dat je naar Suriname ging en die trots ontbrak. Dat je in Nederland zag dat die trots ontbrak. Hoe zit het nu met die trots waar jij je heel erg hard voor maakt? Ik denk dat social media enorm heeft gedaan. Enorm. Want de wereld wordt kleiner. We staan veel meer met elkaar in contact. Ze zien in Suriname ook hoe wij trots uitdragen. En dan zien we ook in Suriname hoe zij zich trots uitdragen. Dus de jongeren gaan het meer toe-eigenen. Van ik ben Carinha of ik ben Lokono. En we gaan het uitspreken. En we kunnen bij elkaar samenkomen. Veel kennisuitwisseling met elkaar. Dus ik denk dat er zeker heel veel in veranderd is. Ik denk ook dat het heel belangrijk is dat we weer met de ouderen in gesprek gaan. Dus daarom hebben we ook een heel mooi project. Toen stenen nog zacht waren. Wat is dat voor project? Toen stenen nog zacht waren is eigenlijk hoe onze ouderen zeggen, als we het hebben over heel lang geleden. Toen stenen nog zacht waren en dieren konden praten. Mhm. Daar brengen we dus ouderen, elders in Nederlandse inheemse diaspora, die worden geïnterviewd door inheemse jongeren. Met die specifieke waardes van kennis, cultuur
eigenwaarde. Wat wordt er gemist? Wat is er nodig? Wat zouden jullie willen overdragen? Maar we draaien het ook om. Dat jongeren juist vragen aan... Dat ouderen juist aan jongeren gaan vragen. Van, hoe ziet dat er dan uit? Dus die overdracht. De overdracht, maar ook de verhalen die de elders zo graag willen vrijgeven... over wat zij misschien al die jaren hebben gemist in Nederland. Dan komen we misschien wel uit op de vraag... nee, er was ook geen inheems kenniscentrum. Nee, er was ook geen plek waar ik mijn cultuur kon uitoefenen. Nee, ik werd op school vroeger ook gepest. Of ik weet dat mensen wisten niet eens wat Indianen waren. Die verhalen komen naar boven. En het brengt ook een soort van begrip, maar ook een overdracht van jongeren. Dat zij ook zien, dus daarom is mijn opa zo. Of daarom is mijn oma zo. Orale vertellingen zijn enorm belangrijk. Maar wordt dat ook vastgelegd? Hè? Want natuurlijk we komen uit orale tradities. Maar wordt dat ook vastgelegd? Dit wordt professioneel vastgelegd. Okay. Ja. Dit gaan we heel professioneel vastleggen. Dus de jongeren krijgen ook een training met filmen. Dus het wordt echt goed gedaan. Maar ik zie ook een soort van wederzijdse beïnvloeding als je het hebt over social media. Ik zie tegenwoordig vaak ook op social media jonge inheemse in Amerika en Canada die het hebben over Thanksgiving. Hoezo Thanksgiving? Ken je die filmpjes? Toen werden wij vermoord. Ken je die films? Ja. Dus wat je ziet, en ook die bewustwording. Die bewustwording, maar ook die uitwisseling van gelijksoortige ervaringen van volkeren, die je dus niet in geschiedenisboeken ziet, maar waarvan mensen via social media hun verhalen aan elkaar vertellen, waardoor er heel veel herkenning is van maar wacht even, dit is één concept. Ja. Dit is hetzelfde wat ons ook overkomen is, waardoor je ziet dat mensen elkaar ook versterken. Inspireren en versterken. Ja. Dus ik moet je eerlijk zeggen dat toen ik Cameo Waits voor het eerst hoorde praten 2 uur lang bij een lezing over wat daar gebeurd is met echt keiharde bewijzen uit de archieven van Amerika over wat die Amerikaanse presidenten hebben gedaan. Ja. Ik zal je vertellen, ik zat als nazaat van tot slaafgemaakte transatlantische slavernij. Mijn hart, ik zat daar echt en ik voelde van binnen hoe mijn hart bloedde. Omdat je het herkent en dat je denkt, zo diep gaat het dus. Het is bijna elke keer weer als Wat zei hij dat je dacht van dit raakt me tot in mijn diepste? Het waren vooral handtekeningen van Amerikaanse presidenten die handtekeningen zetten onder verdragen om bijvoorbeeld inheemse te verdrijven of te vermoorden. Ja. En dan kreeg ze zoveel geld. Ja. En die dingen zijn dus overal gebeurd. En het geldt dus ook voor de transatlantische slavernij. Als je het hebt over Tula, als je het hebt over de Marons. Het systeem is hetzelfde. Ja. Dus die inspiratie, dus de bekrachtiging, door het ook te horen van anderen. Dat je denkt, wat jongens, dit is een systeem wat eigenlijk een ander gezicht heeft. Het gaat gewoon door. Het gaat gewoon door. En je hebt het over systeem en wat allemaal gebeurt. Maar zo gaan de inheemse gemeenschappen. Hoe hebben die de excuses ervaren? Niet voor ons bedoeld. Gewoon heel simpel. Dat heb ik in het begin ook al gezegd. Excuses voor wat? Dus wat moet er gebeuren volgens jou? Zoals gezegd, er moeten heel veel onderzoeken, rapporten, boeken, alles moet naar buiten komen. De archiefonderzoeken, dat er echt ook een fundament ligt aan, dit is er allemaal gebeurd. Dit is waar we eigenlijk de excuses voor moeten geven. Hier zien we dus niet zomaar loze woorden, maar echt gebaseerd op onderzoek. Ja. En dat moet eerst komen en dat moet echt gedaan worden. Ja. Er is nog, zoals ik al zeg, vooral Nederlandse geschiedenis. Laten we het daar eens even in de breedheid over hebben. Zeker als het gaat over Suriname. Laten we even erin verdiepen en echt naar boven halen. En natuurlijk hoop ik over 5 jaar... Ja, wat hoop je? Dat in de geschiedenisboeken staat dat ze als Suriname hebben, dat ze beginnen met het begin. Misschien vanaf 1613 of zo, 1615. Toen ze de inheemse kwamen, tot slaven hebben gemaakt en uitgemoord. En dat moet erin staan. Wat zou je ervan vinden? Deel jij die droom over 5 jaar? Ik zie geschiedenis is een perspectief. Hè? Ja. Degene die winnen, die schrijven geschiedenis. Die schrijven het, ja. Wat zou je ervan vinden als er onderzoek komt vanuit het perspectief van inheemse? Heel belangrijk. En dat je de geschiedenis, dat je niet zegt we willen per se in de geschiedenisboeken, maar dat jullie je eigen boeken schrijven. Dat vind ik helemaal mooi. Ik heb met toen nog de missionair Dijkgraaf, daar heb ik het nog over gehad. Dijkgraaf.
Dat was gewoon, hij stond eerlijk open. Ik vond hem echt zo'n fijne energie. Omdat hij gewoon oprecht eerlijk zei. Komt uit onderwijs natuurlijk. Ik moet eerlijk toegeven, Charlene, ik weet er ook veel te weinig van. En hij gaf ook aan, inderdaad, de onderzoeken moeten door de inheemse zelf worden gedaan. Ik heb toen nog gepleit. Ik heb gezegd, nou, we kunnen ervoor zorgen dat misschien 5 inheemse jongeren promoveren om hun eigen onderzoek te doen. Waar is de money? Maar je kan ook kwalitatief onderzoek doen. Dus gewoon met mensen praten. Dus ook interviews en zo. Dus je hoeft niet per se in het academische. Je kan ook op een andere manier onderzoek doen. En ervoor zorgen dat de kennis wordt vastgelegd. En dat je in zo'n kenniscentrum dat opneemt. Ja. En dat je daar zelf ook lezingen geeft. Ook volgende generaties vraagt of ze die verhalen willen vertellen. Dus je kunt allerlei verschillende methoden ontwikkelen om dit te doen. Ja. En ik zeg altijd, er is een onderzoek een tijd geleden gedaan onder hoe geschiedenisleraren, als ze deze kennis zouden hebben, hoe ze ermee omgaan. En wat blijkt uit het onderzoek, is dat het ook afhangt van de docent. Ja, of die het verhaal wil vertellen. Ja. Dus het is niet alleen maar dat het er staat, maar wie het vertelt is ook belangrijk. Want sommige docenten die denken, nou ja, weet je, want het wordt ook niet getoetst aan het eind van de school. Wat zit je te knikken? Ik zit vergelijk weer in Vlieland. Die juf die zo blij was dat ze de Kitty Kotti les heeft gegeven, maar de andere meesters die doen het niet. Die doen het niet. Dus het wordt niet getoetst. Wat wil je dat mensen hebben? We hebben natuurlijk over de rode slavernij gehad, we hebben het over de kracht gehad van de inheemse bevolkingsgroepen, wat kennis die ze hebben. Wat hoop jij dat de luisteraar meeneemt uit dit gesprek, Astrid? Autonomie. Dat betekent, doe je eigen ding. Want als je zit te bedelen om alsjeblieft in de boeken van anderen te komen, of in een bos van een ander, of aan de tafel bij een ander te zitten, dan zul je merken dat je heel lang moet wachten. Dat is 1. 2, het is altijd onder hun voorwaarden. En het is voor zolang het duurt. Want zodra het ze niet meer bevalt, lig je eruit. Weet je? Dus de luisteraar moet meenemen autonomie. Autonomie. We zouden veel meer zelfbeschikking. Van het is onze geschiedenis, wij zijn er verantwoordelijk voor. Het is in ons belang, maar het is ook in het belang van de samenleving en misschien de wereld, dat dit verhaal verteld wordt. Maar wij gaan het doen. En we gaan lobbyen. En we gaan samenwerken. En we gaan ons laten inspireren door ook andere geschiedenissen. Maar wij gaan het heft in handen nemen en de regie pakken. Wat hoop jij dat diegene die luistert meeneemt uit het gesprek? Ik hoop dat ze het belang inzien waarom dit zo belangrijk is. En ik hoop dat zij ook het belang inzien wat voor waarde het kan hebben als we werken naar een inclusieve samenleving. Ik hoop ook inderdaad samenwerking, zoals je het zegt, vind ik heel mooi. Daar zoek ik enorm naar. Dat we meer draagvlak kunnen creëren. Dat is het allerbelangrijkste. We doen dit samen. Samen doen, mooi. Samen. En het laatste wat ik er nog wil zeggen, en vergeet de volgende generatie. Daar heb ik het niet over jongeren, maar young professionals. De generatie die daarna komt. Laat ze meteen warm lopen langs de lijn om een voetbalterm te gebruiken. Heel mooi. We sluiten dat af met een verdiepingstip. Astrid, heb je een verdiepingstip? Cameo weet. Cameo Waits, dat wilde ik zeggen. Ik was totaal onder de indruk. Dus gewoon googlen. Cameo Waits. Ja. En kijk eens naar het verhaal van die man. Ik denk dat mensen uit de transatlantische slavernijgeschiedenis. Het is verdrietig. Ik ben altijd zeer, zeer, zeer diep geraakt. Maar het leert ons dat het onderdeel was, het transatlantische slavernij, onderdeel was van een groter systeem. Ja, en Cameo weet even spellen voordat ze het niet kan vinden. Is met een C. C-A-M-A-E-H. En dan Willem, Anton, Isaac, Tinus. Cameo weet met een C. Dus dan kan je het vinden. Dat is ook jouw verdiepingstip? Zeker, maar er zijn nog meer. Je hebt boeken zoals van Reinier Artist, een Indiaans verhaal, Leven in 2 schaduwen. Of van Petra Nelstein, de Indianen van Suriname. Achier Akswijk heeft nu ook een hele goede boek. Is een jonge historicus over de Binnenlandse Oorlog vanuit inheems perspectief. Dus, en als het centrum er is, dan zou je zelf naar het centrum kunnen komen en heel veel informatie kunnen halen over inheemse volkeren. Dankjewel, Charlene, voor dit gesprek. We kijken uit naar 12 oktober. Dan, Ja. Dankjewel, Astrid, voor het gesprek. We zijn aan het einde gekomen van De Verdieping. Vergeet niet om je te abonneren op deze podcast. En tot de volgende keer.